No, we're fighting with them. Don't do meetings with the community. You know that we have got a free parcel of land that we want to develop and control. You have rejected all 3 pieces of land. You know that we have done a survey in the area by ECWC to count the backyards. You have also rejected them. You have rejected everything that is done. En het heeft niks te maken, er zijn gaan rob, voor wie te gaan rob, niemand die. Net iemand gaan rob, zet de fout of wat is in de hand. Het lectie, hij robt net voor wie. Hij moet gaan roppen, maar niet wat hij gaat roppen. En het is er niet. Wie denkt is police, policeman. Het is er niet.